Dus hangt er nog aan. En die van mij was kapot, hè. Die was kapot, hè. Ik deed de doos open en er was zo geen stok bij, hè. Was er niet bij. Niemand zag een stok bij. Maar gelukkig, dan doen we het hiermee. Niet meedoen, hè. Hier een tekst. Gelukkig had ik heel snel inspiratie, want ik hoefde maar naar Brenda te kijken. Hey, ik heb hier een cadeau voor jou. In de verpakking met een stukje touw. Ik had er graag eens aan gevoeld. Je moet weten, het is goed bedoeld. Had er ook graag eens mee gespeeld. Dan had ik me geen minuut verveeld. Telkens als ik die dingen zie, krijg ik een kramp bovenaan mijn knie. Die ronde dingen als kindertijd hebben ons al zo lang verleid. Ze botsen en springen omhoog en omlaag, juist daarom zie ik ze zo graag. Ben er verdorie aan verslaafd geraakt, wat had ik er graag eens op gekraakt. En daarom, het mooiste van al, voor je verjaardag deze prachtige bal. Alsjeblieft.